Dag kijkers, wij hebben voor deze 122e bladwijzer de Bib van Reti uitgekozen, omdat hier Ann Melis woont, de moeder van Hekselientje. Verder in deze uitzending een literatuurtje van Geert de Kokere, poëzie van Bart Meuleman en de nieuwe roman van Erik Vlamink. In Suikerspin leren we vier generaties van Hooilands kennen. Dat zijn kermismakers. De familie draagt een vreselijk geheim met zich mee. Dat heeft te maken met een Siamese tweeling. De rest moet Vlamink zelf maar vertellen. Het is geen vrolijk boek. Toch is het een kermisboek, omdat kermis ook niet altijd vrolijk is. Nu, ik heb voor dit boek heel veel onderzoek gedaan. En die vrede dingen die daarin gebeuren, 100 jaar geleden weliswaar, die gebeurden toen ook echt. Het gaat dan over mensen die tentoongesteld werden op de kermis en die in mijn ogen bijna de laatste slaven waren die er hier waren. Die mensen die werden gekocht, letterlijk, en tentoongesteld en uitgebuit. Voor mij is het verhaal van de Siamese tweeling begonnen toen ik in een oude krant, een krant uit 1911, een heel kort berichtje las, waarin stond dat men in Diest, in het ziekenhuis, een Siamese tweeling had binnengebracht waarvan één helft afgestorven was. Zo stond het er letterlijk. En dat er alleen kon gebeden worden voor het nog levende schepsel Gods. En ik vond dat fascinerend. Daar ben ik op beginnen doordenken, doorzoeken. Ook heel vlug ontdekt dat Siamese tweelingen tentoongesteld werden op kermissen. Dat daar ook van alle dingen mee gebeurden die daglicht niet mochten zien. Ben een suikerspin bij mij. Ja, ik heb altijd iets met de kermis gehad. Toen ik kind was, stond de kermis vlak voor de deur bij ons, de kindermolen. De mensen van de kermis kwamen toen bij ons thuis naar het toilet, want die hadden geen toilet in de woonwagen. Hun kinderen waren mijn vriendjes en dat is gebleven, die kermisfascinatie. Ik heb zelfs, toen ik 18, 19 jaar was, een tijdje als jobstudent op de kermis gewerkt. Ik hoor zowel van kermismensen als van vrienden van mij dat bijvoorbeeld de dorpskermissen de laatste tijd weer terug opleven. En dat er volk rondloopt. Je ziet het hier trouwens. Hè? De kermis als een blijver. Ik denk het wel. Ja. Dus zoiets, kermis is misschien zoiets zoals boeken. Men heeft al zo vaak gezegd dat gaat kapot, dat gaat dood. Er zijn andere dingen. En daar zitten wel ups en downs in, maar het steekt telkens weer de kop op. Het is een beklijvend verhaal dat ik u zeker kan aanraden. We hebben 5 suikerspinnen meegebracht van de kermis. Om erin te winnen moet u sms'en naar het nummer 3024. Zo, en ondertussen is Ann Melis er komen bijstaan. Dat is zeg maar de mama van Hekselien. Zeg, het gaat verdorie goed met dat kind, want er is nu zelfs een Hekselien CD, zie ik. Ja, dat is zo. Ja, wat staat daarop? Er staan 17 originele Hekselien-liedjes op. Die gaan over de verhalen van de boeken zelf natuurlijk, maar ook over de hoofdfiguren of iets wat daar rond draait. Liedjes die je zelf geschreven hebt? Of misschien wel zelf gezongen? Ik heb de liedjes zelf geschreven, de basismelodie dan toch. Ik heb ook de teksten mogen schrijven. Er zijn een aantal liedjes die ik zelf ingezongen heb. Maar bij de meeste liedjes heb ik vooral allerlei stemmetjes moeten lenen om er meer sfeer in te steken. Ik stel voor dat we eerst eens gaan luisteren hoe dat klinkt. Prima. Heb je al gehoord dat heksen echt bestaan? Om dat te geloven moet je even blijven staan. Hocus pocus, rinkel, twinkel, heb je dat gezien? Weet je wie ik tover? Ik tover Hekselien. Dat is mooi, hè? Zeg, en Hekselien die komt nu ook in de klas, had ik begrepen. Wat is dit hier? Dat klopt, ja. Dat is er een beetje gekomen op vraag van de leerkrachten. Ik geef ondertussen al enkele jaren heel veel lezingen in scholen en bibliotheken. Die zijn gegoten in de vorm van een verteltheatertje, wat ook
waar ook de liedjes bijvoorbeeld bij inzitten. Maar de leerkrachten hebben daar nogal sterk op gereageerd. En die vroegen van, bestaat er nu echt niks om met die boeken nog iets meer te doen in de klas dan alleen maar dat voorlezen? En zo is die map ontstaan. Er zitten een 50-tal activiteiten in, allerlei patroontjes, voorbeelden, noem maar op. Van alles en nog wat om de kinderen boeiend bezig te houden rond hekselie. Je hebt toch nog tijd om tussendoor nieuwe verhalen te maken, mag ik hopen? Soms wel, ja. Tussen soep en de patatten. Komt er nog wat? Van Hekselien komt er zeker een nieuw verhaal. Dat ligt nu op de tekentafel. Dat zal Hekselien en de babydraakjes gaan heten. En het verschijnt waarschijnlijk februari, maart 2009. Oké, daar kijken we naar uit. Dankjewel, Ann Melis. Andere boekennieuws dan op een drafje. Herinnert u zich nog Aung San Choi, die voor Sportza en Radio 1 door China trok tijdens de voorbije Olympische Spelen? Wel, zijn verhalen zijn nu ook rustig na te lezen. In China Express doet de Mechelse journalist de reis naar het land van zijn voorouders nog eens over in een poging om er een objectief beeld van op te hangen. Dat zijn ook stemmen waarvan ik vind dat die hier zouden moeten gehoord worden. Dan krijg je een meer evenwichtig beeld. Maar ik vrees met heel die poespas rond de Olympische Spelen dat je dus een soort van, ja, bijna een container China krijgt in plaats van een gedifferentieerd beeld over China. Heikele thema's gaat Choi niet uit de weg. En verder in het boek een aantal hele mooie foto's en vooral tientallen verrassende ontmoetingen. Nog een stevige brok non-fictie. De bekende Duitse theoloog Hans Küng heeft het al vaak met het Vaticaan aan de stok gehad. En het zal zeker niet zijn laatste keer zijn. Van hem is zo pas Het begin van alle dingen vertaald. Ook nu weer snijdt hij een delicaat onderwerp aan, het debat tussen natuurwetenschap en religie. Hij pleit voor een kritisch-constructieve houding tussen die twee en heeft het onder andere over de schepping, de evolutie, wonderen, toeval en de kosmos. En Küng beheerst de kunst om de dingen zo te verwoorden dat ook gewone stervelingen zoals u en ik ze kunnen begrijpen. En dan wil ik het met u nog hebben over Bart Meuleman, een uitgeweken Kempenzoon, zoals er in Boekenland wel meer rondlopen. Deze is een duivel doet al, schrijft verhalen voor kinderen, essays, toneelstukken en poëzie. Bij Querido verscheen van hem Omdat ik ziek werd, een bundel gedichten op het scherp van de snede, over de waanzin van het leven en het daarin schuilt zijn tederheid. De titel klinkt misschien niet zo vrolijk. Het gaat over iemand die zich misschien niet zo lekker voelt. Die zich moeilijk overeind houdt in de wereld. Die eerder gaat liggen dan wel recht staat. Vandaar het ziek zijn. En die eigenlijk vanuit dat perspectief kijkt en denkt. En ziet en luistert. En daarmee omgaat. Daarover schrijft. Omdat ik niet van mensen hield, van het gif van hun aanblik, van de wildgroei van hun voelen, het afzicht van hun denken, van hun zwijgen de kanker, hun spreken de doodsdrift, zocht ik steun bij de vreedheid van dieren. Ik denk dat je soms als mens wel jaloers kunt zijn op dieren, op het dier, om de eenvoudige reden, tenminste dat is toch wat we denken, dat dieren geen bewustzijn hebben en dat wij als mensen dat bewustzijn dragen, torsen, dat we daaronder lijden. En het stelt ons in staat om soms fantastische dingen te doen, maar het is ook een bron van kwelling, van ergernis, van lijden, van miserie. Iemand die schrijft, schrijft per definitie altijd over zichzelf, in min of meerdere mate. Dus ik kan zeker niet ontkennen dat dit ook over mij gaat, maar ik val er niet mee samen. Ik ben hopelijk meer dan waar dit boekje, waar deze gedichten, deze poëzie over gaan. Ik vind zeker niet dat poëzie over schoonheid moet gaan, maar ik denk wel dat poëzie door op een andere manier te kijken misschien schoonheid vindt op plaatsen waar je het niet onmiddellijk verwacht. Misschien zelfs ook in het lelijke of in het moeilijke. Ik hou van grazen en van aanvallen. Gras is mooi, bloed ook. Nergens vind je zulke prachtige strepen. Omdat ik ziek werd van mensen, van de aarzeling in hun daden, de kern van alle denken, zag ik films,
in een donkere kamer over de savanne, volume op nul. Geleidelijk deden mijn hersens hun zin. Mijn beterschap was niet van deze wereld.